elke vrijdag en maandag vanaf 8 uur de Keukenkampioendivisie. Live bij Fox. Den Bosch is nog altijd 8 thuisduels op rij ongeslagen. Een bezoekje van de nummer 13 zou te doen moeten zijn. Blummel legt de bal breed op Sapinen, die de voorkeur heeft gekregen in de spits boven nieuweling Vermeij. Maar deze kans verprutst hij een beetje. Scoorde nog in het heenduel dat door Den Bosch met 2-1 werd gewonnen aan de dijk. Dit is de spits aan de andere kant, Dani van der Moot. Overgenomen van PSV. Hij met de eerste kans voor de ploeg van trainer Hans de Koning. Opening van Berestijn. Dul die de bal oppikt. De topscorer van Volendam met 8 doelpunten. Die gaat maar eens lopen, die schiet maar eens. En die bal is niet te houden voor Wouter van der Steen. En 10 minuten voor de rust staat Volendam op voorsprong. 9e goal van Boy Dul. En de meegereisde fans uit Volendam natuurlijk blij. In de tweede helft gaat Den Bosch op jacht naar de gelijkmaker. En die komt er hier. En hoe? Sven Blummel. Fantastische goal. Zijn 8e van het seizoen. Sowieso de mooiste van het seizoen. En misschien wel de mooiste uit zijn carrière. Het geeft de Vliert en de spelers van Den Bosch wat moed. Blummel. En Vermeij ingevallen en de bal van de lijn gehaald door Betty. Poessen ziet dat er misschien wel 3 punten in zitten voor zijn Den Bosch. Maar de grootste kans en de enige kans nog van de wedstrijd komt aan de andere kant voor Kaars. Invaller, maar hij schiet tegen Van der Steen aan. Het blijft dus 1-1 in de Vliert. En daar schieten beide ploegen weinig mee op.